Nou, ik ben even binnen mogen staan en ik geef het eerder op aanstoot die nu in Amerika zit, zoals jullie allemaal weten. Ook voor zijn werk, om een woord te verkondigen. En ja, broeder Kees, die is geplaceerd, dat heeft het niet, dus ik word ingeschijzeld om deze les te geven. En ik hoop dat het ook dat het goed doet, zoals het wordt verwacht. Nou, afgelopen donderdag hadden we gehad over tevredenheid. Tevredenheid zijn vandaag. Ik wil een kort samenvatting geven wat we hebben gedaan. We hebben eerst gedefinieerd wat is tevredenheid. Wat dat betekent. Ik heb dat in Wikipedia gezocht. Ik heb gezegd het is gemoedtoestand waarbij een individu niet meer naar verlangt dat hij heeft. In de Webster woordenboek zegt hij, je bent gelukkig met wat je hebt of bent en verlangt niets anders. En verder hebben we gehad over de horizon. Die horizon die blijft zich verplaatsen. Dat mensen zijn nooit tevreden van als ze dit willen, als dit ook bereiken, dan willen ze nog meer en meer. En zo blijft de horizon zich verplaatsen. Ik heb uitgehaald uit twee filosofieën, twee theorieën. Van een groep die zegt van, als je meer hebt, dan ben ik tevreden. Maar wat die andere groep zegt, dit noemt hij in de Stoïsche leer, als je minder, dan dat niet meer uitmaakt, dan ben ik tevreden. Maar Paulus geeft ons die antwoord in Filippenzen 4, vers 10, 13. Achter dat Filippenzen vers 4. Vers 10. Toch wil ik het maar lezen zo. 14 tot en met 12. En ik ben zeer blij geweest in de Heer dat u denken aan het eindelijk weer opgebloeid is. U hebt ook wel steeds van mij gezegd, maar u hebt de gelegenheid niet gehad om het te tonen. Niet dat ik dit zeg vanwege die gebrek, want ik heb geleerd tevreden te zijn in de omstandigheden waarin ik verkeer. En ik weet wat het is verleden te worden. Ik weet ook wat het is onmogelijk te zijn. In elk opzicht en in alles in het ingewijd, zowel in zaken te zijn als in horen te wijzen. Wil je overvloed hebben als in gebrek te wijzen. Amen. Prijs de Heer. Wat Paulus hier op ons zegt, Paulus krijgt de brief als overweging uit de gevangenis aan de Filipijnse gemeente. En wat hij hier zegt in vers 12, ik ben ingewijd. Er wordt nou gezegd, gekeken, gezocht. Dat is het geheim, iemand die het geheim deelt. Dus wat Paulus hier zegt, van tevredenheid is een geheim. Een geheim die openbaar moet worden. Nou, afgelopen woensdag hebben we over theorieën gehad. Over tevredenheid. Vandaag wil ik jullie meenemen in 4 praktische principes. Wat het woord van God door de apostel Paulus ons zegt. Wat tevredenheid inhoudt. Het woord tevredenheid ook voorzieningsheid. Ik heb het gezocht in de woordenboek. Het is iets Gods. Dat zegt maar over. Ik heb het. Het is iets Gods. In de voorzieningheid. Ik heb het. Een commentator zegt. Ik heb geleerd. Ik weet niet of deze man een christen zijn of niet. Maar ik had gezegd. Ik heb geleerd. Het geheim. Van de diepe vrede. Op basis van onhechting. Van mijn omstandigheden. Dus hij onhecht. Van zijn omstandigheden. En hij zegt verder. Dit is niet het domdom of die sloop. In tegenstelling zegt hij. Het is een onhechting van bezorgdheid over de kenmerken van de wereld ons wil leren. Dit soort tevredenheid, zegt hij, betekent niet achteroverleunen toen hij zegt van ik ben tevreden. Even luier, ik ben tevreden. Het is een soort tevredenheid die zegt van ik ga voor. Ik zet alles op, conform de wil van God om dat te bereiken. De apostel Paulus die wist dat de tevredenheid een bewegende doel was. Paulus wist ook, door het verkrijgen van meer. Dit wordt verlost. Je wordt niet verlost als je meer hebt. Maar Paulus weet ook uit de filosofen in die dagen. Ze
doen als de relatie niet dat doet, dat verkrijgen van minder, je ook niet bevrijdt. Dus daarom vertelt Paulus ons in Filippenzen 4 het geheim van tevredenheid. We hebben 4 principes en 4 praktijken van tevredenheid. Tevredenheid, het is niet een idealisme. Of een boodschap van ergens op een dag. De apostel Paulus, geïnspireerd door het woord van God, gaat ons leren 4 specifieke praktijken over tevredenheid. Als wij allemaal deze principes begrijpen en deze in de praktijk zetten, kan je op een dag zeggen, ik ben tevreden, ik heb geleerd tevreden te zijn. Zoals je kan zeggen, ik kan zwemmen. Want je wil zwemmen, iemand anders kan zwemmen. Als je in de water valt, dan zwem je. Ik kan fietsen. Als je op de fiets staat, dan kan je gewoon fietsen, want je hebt geleerd dat te doen. En je kan ook zeggen, ik kan sommige dingen leren controleren. Maar je kan leren tevreden te zijn met wat je bent en waar je bent. Het is een wonderbaarlijk gevoel. Een gevoel dat alleen maar Christus Jezus in ons geven. Het eerste principe. Tevredenheid is niet afhankelijk van je omstandigheden. Ik herhaal het weer. Tevredenheid is niet afhankelijk van je omstandigheden. Dat leert Paulus ons. Weet je, in de loop der jaren van onze jaren, van onze leven, onbewust, worden wij verteld, wordt ons geleerd door de wereld, wordt in elke reclame wordt gesuggereerd. Hier is de omstandigheden en hier zijn je wensen. Op een dag, op een moment, wanneer je omstandigheden en je wensen in lijn zijn met elkaar, dan ben ik gelukkig. Dan ben ik tevreden. Dit noemen we het syndroom van de wanneer, dan. Wanneer, dan. Wanneer ik getrouwd ben, dan ben ik gelukkig. Wanneer ik het goede baan heb, dan ben ik gelukkig. Wanneer mijn huwelijk op rozen gaat, dan ben ik gelukkig. Wanneer ik een kind, wanneer we een kind krijgen, wanneer wij meer geld hebben, wanneer wij een tweede huis hebben gekocht, wanneer wij een badkamer hebben gerenoveerd, wanneer wij een nieuwe auto hebben gekocht, wanneer, en dan zijn wij tevreden. Broers en zusters, het is een leugen. Het is een leugen. De mensen die dit dan hebben, zijn niet gelukkig. Het is als zo'n hond die zo'n staat, wees achtervolgt en heeft versnelde snelheid, weet je, van de mentaliteit van tevredenheid. Wanneer dan. Maar het is ook, halleluja, prijs de Heer. Want de apostel Paulus geeft ons de antwoord, de kracht om deze leugen te breken. En geeft ons ook de praktijk. Hij zegt, wees dankbaar. De eerste principe. Wees dankbaar. Thankful, grateful. Met andere woorden, je ontwikkelt de discipline om God te bedanken voor wat je hebt in plaats om te focussen op wat je niet hebt. Reclame, ik heb net over reclame gehad. De reclame, ze investeren miljarden elke jaar. Op internet, televisies, bladen, folders enzovoorts. Die speciaal ontwikkeld zijn om wat? Om ons ontevreden te maken. Met andere woorden zeggen ze van, deze nieuwe merk, model, kleren, maak je. Dus dan ga je het halen. Deze dieet, als je dat neemt, dan word ik slank. Maak je. Deze drank, deze werk, deze plastische chirurgie. Wanneer dan? Maar wat de apostel Paulus ons leert, onze menselijke natuur, we focussen veel op wat we niet hebben. In plaats van God te danken wat we hebben. Halleluja. Hij zegt dit, zegt Paulus. Ik heb geleerd de gehoorzaamheid en dankbaarheid God te danken. Voor elk moment. Want de man zit in de gevangenis en ik dank God nog voor het moment. Voor elk moment dank ik God voor wat hij heeft. Het is niet een soort van een soort suggestie ontwikkeld van, of een soort denken van mediteren van ik ben tevreden. Nee. Het is niet dat. We openen ons Bijbel bij 1 Thessalonicenzen.
5 vers 16 tot en met 18. Hier schrijft hij kort en terug, een hele korte vers. In vers 16. Hij zegt, verblijd u, altijd. Altijd verblijd u. Hoop u, verblijd u. In vers 17 zegt hij, bid. Bid zonder ophouden. En in vers 18 zegt hij, dank God in alles. Want dit is de wil van God. In Christus Jezus voor u. Halleluja, prijs de Heer. Wij geven hem dank in alle dankbaarheid. Het is de wil van God. Weet je, broeders en zusters, weet je dat christen of niet? Je kan christen zijn en toch ondankbaar zijn. En mopperen. Dat is triest. Want omdat dit is dat die tevredenheid kan breken, dan ook je dood, je tevredenheid dood. Dus als christenen zijn en dan mopper je dat je bent ondankbaar. Het is niet goed om als christen te zijn. Weet je, hoe in ons dagelijks leven, met onze partners, vrouwen, man, met onze kinderen, andere families, vrienden, collega's, kennissen, etc. Soms gaat het niet zoals wij verwachten dat die mensen zullen zijn. Die mensen gaan dat doen, denken, praten op andere wijze, andere manier dan wij het zouden doen. Dat kan heel verschillend zijn. Als je op die nachtrelatie gaat, om je vrouw of je man of kinderen, of een andere relatie, we proberen ze te veranderen. Zoals wij willen dat ze zijn. Dat kan heel verschillend zijn. Wat we misschien moeten doen, is op plaats te focussen op de 15-30%. Dat we denken dat we niet verbeteren. We moeten God danken voor het positieve in deze persoon. En God zal je geven zijn liefde, hoe je met deze persoon moet omgaan. Door deze persoon met liefde, met onvoorwaardelijke liefde te behandelen. Je zult zien dat die 15 of 30% dat er ook is, minder geworden. Dat is praktijk nummer 1. Wees dankbaar. Dus moet God dankbaar zijn. Dat tweede praktische principe, wat Paulus ons leert. Ik ga het eens vertellen wat die wereld ons leert. De wereld ons leert, tevredenheid is een toekomstige gebeurtenis. Iets die moet plaatsvinden. Is niet een wanneer dan, maar dat is een loterij. Het kan een persoon zijn, als je de postcode weet of staat loterij. 20 miljoen euro, ja, dan ben ik dan tevreden. Maar wat het woord van God ons leert, is het tweede principe van Paulus. Tevredenheid is een houding wat je leert. Het is niet iets dat je bereikt of wint. Ik herhaal het weer. Tevredenheid is het tweede principe van Paulus ons leert. Is een houding dat wij leren. En niet dat wij bereiken, dat iets dat we bereiken of winnen. Laten we lezen Filippenzen 4:12 nog een keer. Want dit vers gaat over tevredenheid, maar we blijven wel veel in dezelfde vers. Maar we studeren echt de woorden van God. Wat hij hier zegt. Wat Paulus hier zegt. En ik weet wat is beneden te worden. En ik weet ook wat is overvloed. Dat wordt overvloed. Wat hij hier zegt, ik heb overvloed. Ik heb bezit. Ik heb alles, maar dat verlost mij niet. Ik wil niet zeggen dat overvloed en bezit verkeerd zijn. Dat wil ik niet zeggen. Want God heeft ons gezegend met alles, conform zijn wil. Want tevredenheid is niet iets naar buiten. Het is iets intern. Het is iets dat God in u en door u doet. Het is tevredenheid. Het is iets bijzonders en eigenaar van wel waar. Voor hem of haar dat een klein beetje niet genoeg
is niks genoeg. Ik zal u vertellen. Ik heb die groene auto, misschien niet helemaal niet groene auto, want dat is dat valt zo op bij iedereen. Ik heb uit nood gekocht dat mijn vrouw die andere auto rijdt. Ik heb aan de auto mogen werken. En ik heb Jonas van afgelopen woensdag verteld. En die auto dus, en het is een leer. Ik denk van, als je niet tevreden in die auto kunnen zijn, maar ik zit niet tevreden in die auto, ik rijd ook nog wat doen. En mensen willen graag met erover. Maar weet je wat het is? Die auto, ik raak het nooit kwijt ten eerste. Die auto die blinkt gewoon in alle auto's, die blinkt niet uit. Dat is zoals wij christenen zijn. Maar het blinkt niet uit. Ja, en ik loop een mooie zomerdag. Afgelopen zomer, dan rijd ik op de snelweg in de files aan. En ik zie een hele dikke BMW. En ik ga net langs rijden. Mooie wielen. En ik zit in die auto. En ik denk van, ik geniet van die man zijn auto. Want het is een auto. En ik niet zelf niemand. Ik zit in die auto. Ik geniet van zijn auto. Maar wat ik wil zeggen, ik heb geleerd te weten. Maar ik rijd in die auto, maar ik voel me gewoon lekker tevreden. En ik denk van, dit is ook alles bedoeld. Als je niet tevreden kan zijn met een klein beetje, dan ben je tevreden met veel. Amen. Ik zou je vertellen, vorige keer, ik kom langs, als opdrachtgever zijn van de gemeente, ik kom langs en de ene dag dat van mij krijg, ik zag mijn auto, ik zeg van, hey, Piet. Hij blijft kijken, ik denk van, weet je, ik kan me voorstellen dat die mensen waar ik werk, weet je, denk van, wat is die man dan, weet je? En dan zeg ik van, ja, maar die man is onze opdrachtgever. Ik denk van, hoe kan dat nou? Want ik denk van, God is nog wat van aanzien. God is nog van aanzien. Maar kijk, als je maar kijkt op wat ik rijd, of wat ik rijd, wat ik doe, wie ik ben, dat is niet van God. Want God is geen aanzienlijke persoon. Prijs de Heer. Halleluja. Ik ga verder, dat is wat één uit de les staan. Dus als je echt wil leren tevreden zijn, moet je dankbaarheid in de praktijk zetten en wees leerzaam. Vraag God wat zijn wil voor jouw leven is en hoe om te gaan met jouw omstandigheden. In plaats van hem alleen te vertellen wat hij moet veranderen. Mensen die tevreden zijn, die danken God eerst. Ik dank u God. Het is hard en moeilijk. Ik vind het leuk, maar ik kies om u te bedanken. Dit zijn mensen die gehoorzaam en leerzaam zijn. En vraag God in medelijke situatie wat u ons wil leren. Wat ik nu ga zeggen, broers en zusters, misschien is een beetje hard. Want God, zijn eerste prioriteit is niet om ons gelukkig te maken. Dat is hard als zoiets hoort. Waarom wil God niet gelukkig maken? Maar dat is niet de eerste prioriteit van God. Natuurlijk wil God ons gelukkig maken. Maar zijn eerste prioriteit is dat wij zullen wandelen zoals Jezus, zoals God in mens aan de wereld is gekomen. Dat is niet om te laten, voor ons wil, om ons te laten zien wanneer wij willen, die manier en wanneer op dit moment willen we dat hebben, God. Nee. Gods eerste prioriteit dat we zullen wandelen zoals de Heer Jezus heeft voorwandeld. Gods wil is dat wij de ups en downs zijn zekerheden gebruiken om de strijd en tegenvallen en de downs van deze vallende wereld. Dat wij een vitale relatie, wat is de wil van God? Een vitale relatie met Jezus Christus door de kracht van zijn geest. Door beetje bij beetje u meer te maken als hij zelf. Weet je waarom dat bijvoorbeeld ik in mijn huis, u in uw huis, kunnen zeggen van denk en praat en doen zoals de Heer Jezus zullen doen. Dat een vader in een huis standvastig is, gehoorzaam en zijn kinderen laat zien wat gehoorzaamheid is. En handelen zoals Jezus. Zodat overal bij jou gaat, op je werk, op school, bij families, dat je iets anders uitstraalt. De mensen zeggen, je bent anders, je handelt anders, je praat en denkt anders. Dat word ik soms gewoon in mijn eigen huis. In mijn eigen huis, in mijn eigen zin van hoe ik praat, hoe ik denk. Zeggen van, je bent niet de man van vroeger. Ik zeg, nee, dat klopt, maar ik ben veranderd. Ik ben veranderd. Kijk, mijn vrouw, mijn kinderen zeggen van, pa, je bent niet meer die man van vroeger. Maar ja, ik ben veranderd.
families. Gisteren mijn broer heeft me uitgenodigd op een feest, maar ik ga niet. Zeg maar, je bent veranderd. Maar ik blijf standvastig. Ik hou vast aan het woord van God. In Jezus' naam. Want de Bijbel zegt in Psalm 1. Ik behoor elke hand van Psalm. Kijk, als je ziet van, dit is een cultuur bij ons. Als iemand doodgaat, op hierop. Ze schrijven altijd samen, mooie samen. Maar die psalmen, ik denk van, hou die psalmen ook in de praktijk. Want wat zegt, wil ik mij eens Psalm 1 zeggen? 1, ja. Dat is een bekende psalm. Hij zegt, welzalig de man die niet wandelt in de raad van de goddelozen, die niet staat op de weg van de zondaars, die niet zit op de zetel van de spotters. Ik denk wat dit bezegt. Ik wandel, ik zit, ik sta niet. Dus ik kan niet hier zondag dit beleiden en maandag niks de andere dag dat doen. Dat klopt niet. We wandelen moet ook zijn zoals ik de woorden zeg. Want dan zegt hij, maar die zijn vreugde vindt in den Heer. Ik zeg tegen hun van, ik zit hier. Ik heb elke weekend feest. Ik heb elke dag feest. Elke dag heb ik feest. Ik word dronken van de Heilige Geest. Ik hoef niet alcohol te drinken dronken. Ik word dronken elke week van de Heilige Geest. Halleluja. En hier zegt hij van, dat is een voorwaarde. Hier zegt hij met de beloning. Want hij zal als een boterplant zijn aan de waterbeken. Zegt hij in vers 3. Die zijn vrucht op zijn tijd geeft. Waarvan het blad niet afvalt. Al wat hij doet, zal goed worden. Al wat hij doet, ondanks dat ik zo handel voor hun, dan denken ze van toch, het is iets toch. Want je lijkt geen gebrek. Ik zeg je natuurlijk. Want ik wandel zoals de wil van God zegt tegen mij. En in strijden, natuurlijk denk ik ook strijd, maar ik blijf wandelen en standvastig blijven staan in de woord van God. Halleluja, halleluja. Ik ben net niet uitgestapt bij de les. Maar dat is het tweede principe van Paulus die ons leert. Wees leerzaam. De derde geheim van tevredenheid. Die de Bijbel ons leert. In het eerste principe zegt Paulus tegen ons, we moeten niet afhankelijk zijn van onze omstandigheden. Het principe 2 van wees leerzaam. Principe 3. Dat is vind ik een hele mooie principe. Hoe die citeert. Welvaart heeft de kracht. Heeft niet de kracht om ons tevreden te maken. En armoede heeft de kracht niet om dit te ontnemen. Ik zeg het weer. Welvaart heeft niet de kracht om ons tevreden te maken. En armoede heeft de kracht niet om dit te ontnemen. Want dan zegt hij ook in 12, vers 12. Hij zegt, ik weet niet wat vernederd te worden en ik weet ook wat overvloed te hebben. En in elk opzicht ben ik ingewezen, zowel in verzadigd te zijn als in honger te lijden. Zowel in overvloed als in gebrek. Dus dan zegt hij, ik heb overvloed bekend, ik heb gebrek bekend. Maar dat neemt de kracht niet van tevreden zijn. Wat hier ons leert is, je moet flexibel zijn. Hij leert ons dat wij dankbaar moeten zijn. Hij leert ons dat wij flexibel moeten zijn en leerzaam. En wanneer God ons laten zien, want dat is wat gaat het om, wanneer God ons laten zien wat hij ons leert, moeten wij ook dat doen in gehoorzaamheid. Want iets zeggen en iets doen is weer verschillende dingen. Als we ons bijkomen in Jacobus 1, vers 22. Als God ons wat geeft in ons hart, dan moeten wij het ook leren en doen. Heb je dat aan, zuster, ben je bij mij lezen? Laatste woord zijn niet alleen woorden,
is daders dat woord, niet alleen maar orders. Dat zegt hij hier van leerzaam. Je moet het flexibel zijn en dat wat je hoort in praktijk brengen. Ik snap eigenlijk dat die volgende en de laatste, dat is ook de belangrijkste. De vierde geheim van tevredenheid. Wanneer de wereld ons leert, onze omstandigheden, onze wensen voldoen, dan zijn we tevreden. Dat we meer, beter en veel moeten hebben, dan zullen wij tevreden zijn. Ook of toekomstige gebeurtenissen, het winnen van de loterij, ons zal bevrijden. Dat is niet waar. Weet je, ik heb het zelf niet gezien, maar ik heb het net gehoord. Een sportjournalist heeft Mohammed Ali geïnterviewd. Dat is de bekendste legendarische bokser alle tijden. Iedereen die kent. Deze sportjournalist heeft Ali op de boerderij geïnterviewd. Als de collega tevreden. Die lagen daar op de boerderij. Stof te verzamelen. Sommigen met vogelspoel. En hij zei iets tegen de journalist. Met een lage stem. Maar zo praat hij vanwege de schade ter daad in het verleden. Hij zegt, ik ben eens kerel had gezegd. I had the world. I had all the world. It was nothing. It was nothing. Dus die man zegt, ik heb alles. Ik had die wereld aan mijn voeten gehad. Ik heb alles. Ik had de wereld. Maar dat is niks. Dat is niks. En die wil bij ons te leren van, je moet meer hebben, veel leren. Maar iemand die daar is geweest, zoals deze man, zoals Paulus, die kan ons leren. Van, je kan alles hebben, maar je bent ook niet verlost. En dan besluit dat ga ik deze les eindigen met wat Paulus ons zegt in vers 4 vers 13. Van Filippenzen. Hij zegt, alle dingen zijn mij mogelijk door Christus die mij kracht geeft. Alleen Jezus. En alleen Jezus kan ons kracht geven. In Filippenzen, tot slot, in Filippenzen 4, vers 17. Zegt Paulus dezelfde brief. Niet dat ik zoek naar de gave zoek, maar ik zoek naar de vrucht die op uw rekening toeneemt. In vers 18 zegt hij, maar ik heb alles ontvangen. Ik heb alles ontvangen. En ik heb overvloed. Ik heb geheel voorzien. Nu ben ik door middel van Epaphroditus ontvangen. Dat door u gezonden was. Dus hij praat over die overheid heeft gekregen, die cadeau heeft gekregen, wanneer hij was begonnen met deze brief. Praat hierover. Als een aangename geur, in normaal geval over, welbehandeld voor God. In vers 19 zegt hij, maar mijn God zal u, zegt de Heer, dat is niet voor Paulus, dat is ook voor ons, voor u ook. Maar mijn God zal u, overeenkomstig zijn rijkdom, dus de rijkdom van God, voorzien van alles, zegt de Heer, wat u nodig hebt. En in heerlijkheid, door Christus Jezus. Dus we zullen alles ontvangen door Christus Jezus. Tevredenheid, rust, vrede, liefde, dat komt door Jezus. En door niemand anders. In Jezus' naam willen we opstaan en besluiten. En ik hoop dat die, is wel misschien een beetje snel, gaat dat wat achtergekregen van deze les. In Jezus' naam, dank u Heer, voor deze naam. Bedankt voor alles dat u mogen zijn, dat u woord ontvangen. Wij danken voor alles wat u ons heeft. Dat we tevreden mogen zijn op in uw naam. Dat u ons gegeven heeft. Dat u ons de kracht en wijsheid gegeven heeft. Om te beseffen te kennen. Om te leren dat we ons in uw naam hebben. Zullen we wandelen met een stap op. Toen we doen in uw naam. Dat we ons lijf opbidden. Dat we onze leven opbidden. Dat we tevreden zijn in uw naam. En alles wat we ook in uw naam hebben. Maar we zijn met ons in uw naam. Lijkt ons deze machtige les op Heer. Deze machtige dag op Heer. Laten we ook bereid zijn op Heer. Om straks op Heer. Om het woord te ontvangen op Heer. Laten we in Jezus naam op Heer. Halleluja, halleluja, halleluja. Dank u Heer. Halleluja, amen.